Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Lieve kijkers, het is weer zoiets aanpoten met Ton. Je vroeg je af omdat je in de tuin bij Diana zit. Nou, dat is heel makkelijk. Diana een stukje vlees gewoon. Ja, dat was lekker, hè, Ton. Ja, we hebben een lekker stukje vlees eten. En er zit toch een speciale reden dat we hier aan die tafel zitten. Dus en de boom kreeg hier zijn tweede kans. Wat voor boom is dit, Diana? Ja, een as, een fraxinus. De fraxinus. Ja. En nou ja, ik zie niet, het is toch makkelijk dan door zo'n tafelhoed te maken, als dat zo bekijken. Ben je met die put gemaakt? Jacques Hartjes, dat is een kunstenaar en hij maakt inderdaad ook hele mooie roestobjecten en heeft de onderstellen gemaakt voor ons. Dus ja, prachtig. Oh, dat woonde vroeger nog bij mij in de straat, dus ik ken Jacques wel. Ja. Ja, levert goed werk. Ja, ja, je kunt ze toch zeker ruim met 12 man aanzetten, hè? Ja, zeker weten. Maar als ik dat zo bekijk en ik heb dan zo'n boom, dan loopt hem omzeg en dan breng ik hem gewoon naar zegerie of zo. Dat kent, als je zo'n boom hebt, ja, maar ja, je moet zo kijken of ze hem daar kunt krijgen. Hè. Ja, dat is één. En twee is natuurlijk, ik moet eerst eens kijken dat ik zoiets kom met zo'n boom, want dat is toch behoorlijk gaten. Dat is al een behoorlijk oude boom. Exact precies wie oud durf ik niet te zeggen, Ton. Maar ze weten dat vaak in de ringen wat ze kunt zien in de boom zelf. Maar het is, wie ze zo, al een behoorlijke flinke boom geweest. En ja, hier hebben we dus inderdaad mooie tafelhoed kunnen halen en tevens nog eens 4 banken erbij. Dus, kijk aan, maar ja, de boom, we zijn pas een jaar bezig toen we de boom van mij hebben geplant. Die zal dat nog wel niet holen. Dat moet nog heel jarkjes groeien, Ton, voordat we daar een picknicktafel van kunnen maken. Zullen we hier dan de boom van de week van maken? Ja, dat kent, maar natuurlijk we hebben meerdere bomen, Ton. We hebben ook inderdaad essen, fraxines in de kwikkerie staan. Maar nu op dit moment, deze tijd van het jaar, zijn er toch wel mooiere bomen voor boom van de week te maken. Dus, Dan gaan we stemmen eens even uit. Prima. Ja, Diana, wat steekt er eigenlijk? Dit is een hibiscuston. Dus het is ja, ook een najaarsbloeier. Bloeien beginnen meestal zo half augustus. En ja, het is nu echt een mooie blikvanger in de tuin. Het is gewoon een prachtige kleur dit. Echt een beetje dat lila paars. De combinatie wisten hem nog spuiten met welke andere plantje erbij. En die geeft zich in het wit, in het roze, in het paars, dus verschillende kleuren. Dus je kunt eigenlijk, wat dat betreft, alle ken je, dat is eigenlijk vriend in die composities. Ja, dus waar maar een beetje op elkaar afgestemd is. Ja. Ja. Het is net zo wie de hortensia's nu. Kunnen we dadelijk voor ook even kijken. Beginnen ook prachtig te verkleuren nu. Als je ziet van het zachte limegroen, zien die naar het wit en hoe kleuren die langzaam naar het roze. Dus ook, ja, zo'n heb ik ook, ja. Ja, een hortensia. Ja. Ja. Als ik goed in door het beeld tussen de hortensia's, hè? Ja, Venus die staat daar prachtig. Die is, ja, geweldig. Ja, ik kon zich horen zitten in een stukje te kijken. Dat kent. Stukjes zit plaatsen genoeg dan, dus je kent ja, ik zit in het klaar staan. Ja, ik kan ze fijn gaan zitten. Kom ik er dadelijk weer zitten met een stukje vlaai, maar ook wel eens even kijken naar de... Zo is de zonsondergang hier, dus dat is prachtig. Ja. Het fruit groeit niet tegen de moer aan, hè, Diana. Ja, Ton, het is ongelooflijk dit jaar, die peren. Het is echt, ja, we hebben nog, zoals je weet, allemaal een behoorlijke hete periode weer gehad. Die schijnt de hele dag de zon tegen. Ja, die hebben net nog even tijd nodig, ze kunnen ze nu nog niet plukken. Die moeten nog hebben nog even tijd nodig. Maar de volgende keer als ze komt, dan plukt ze maar zijn perken niet. Dat ga ik heel zeker doen. We hebben ze nog flink goed gedund. Dus eigenlijk ongeveer het dubbele nog erin. We hebben ze echt goed gedund. En als ze dat niet doet, ja, dan gaat het de hele oog zo ongeveer, kan ze dan weggooien. Oh, je brengt wel een doggybagje met. Is goed. Ja, Diana, de vaste plantje komt er langzaam ook weer aan, hè? Ja, inderdaad, Ton. We hebben nu je soorten besteld weer. We zijn nog de tafels zuiver op maken. En dan voor een week of 2, 3 is alles weer volledig nu aangevuld. Dan is eigenlijk de zomerperiode voorbij.
En dan begint voor ons het plantseizoen weer. Dus ja, nogmaals, het is altijd de beste periode van het jaar, is inderdaad poten in het najaar. Dus in het najaar poten? In het najaar poten, ja. Ja, dan kunnen ze niet druk genoeg zeggen dat ze dan eigenlijk de planten uit moesten gaan zetten. Ja, dan moesten de planten uitzetten. Buim vanaf november, december. En nu begint het, zodra het niet meer zo warm is. En dan is het de beste tijd van het jaar om... Ja, Diane, dit is toch een kleurenpracht hier? Ja, dit zijn inderdaad, Ton. Ook weer een najaarsbluier. Dat is Lagerstromia. Ja, zoals gezien, we kweken ze zelf. Ja, ze prachtige kleuren, ook hier het fuchsia roze en het lila paars en het wit. Dit zijn echt boomvormen. Het geeft ziet toch een strook op stam, maar dit zijn echt de boomvormen. En ja, nu is eigenlijk het goede moment als mensen echt zeggen van goh, ik wil nu komen kijken. En ik wil die of die boom wil ik me reserveren. Zodat we dat in november, december uit kunnen gaan doen. Maar het is ook echt gewoon, ja, nu rond augustus, september bloeien best wel lang. En daar hebben ze echt heel veel plezier van. En dat is een onderhoudsvriendelijke boom? Ja, het is onderhoudsvriendelijk. Het wordt wel kaal windjes, dus verlust dadelijk zien blaaier. En de zutter gaat grillig goed in de winter. Veel jaar kan ze een beetje bijknippen, ja, en dan binnen de kortste keren gaat er een blaad komen en dan krijgt er zijn bloemknoppen, zodat er in het najaar kan bloeien. Ja. Ja, ik denk dat ze een betere boom van de week als kunnen kiezen als deze. Nee, zeker niet. Ja. Wie hoort er zo nog weer de boom? Dit zijn Lagerstromia's. Het is eigenlijk een beetje ja, noem het maar even een tropische boom, maar aangezien we ze zelf kweken zijn ze geschikt voor dit klimaat. Dus ook als ze nog een vorstperiode is, ze gewoon niet kapot. Dus, ja. En zo wie hier bijvoorbeeld toont, dus de zin van ongerobbel gaat beveerd, maar goed, dat kan ze opknippen. Dus als dat dadelijk uitgebloeid is en die gewoon die blaaier gewoon ze verlezen. Ja, dan wil zeggen van ja, nee, ik wil toch liever dat dat boom ongeveer 2 meter stam heeft. Ja, dan knippen we dit allemaal weg. Ja, dan hebben ze gewoon eigenlijk een volwaardige boom. En dat gaat ook echt uitdikken en de kroon gaat groter worden. Ja, mooi voor in de voortuin. En dan nog 20 jaar een bank ervan. Wat wil ze nog meer? Ja, Diane, het is wel een stukje gelopen, maar we gaan even de deur verkant. Dat is goed. We gaan eens even de boom van de wijk. Het geeft zich natuurlijk ook een strookvorm, Ton. En dan hebben we een heel mooi stukje kwikkerie. Laten we ze even zien. En door die aan de deur verkant, door die grote boom? Ja, dat zijn de populieren en ze hebben het zwaar gehad. Ik denk dat het een beetje het einde van de gelatijn gaat zijn. Maar daar kunnen ze wel niet aan zo'n tafel van maken dan, hè? Ja, dan heb ik in ieder geval ook een tafel. Ja, Diane, hier zijn we bij de volgende afdeling. Ja, zeker. Zoals is een stukje dan, ja, ook kwikkerie uiteraard. En die hebben we die Lagerstromia's, wat ze net als boomvorm had gezien, hebben we een strookvorm gebouwd. Ook weer in verschillende kleuren. Ook verschillende bladkleuren en een donkerkleurig blad. Die hebben groene kleurige blaaier. Ja, en dat zijn nu echt de najaarsbluiers. En een strook, wie moet je je te voorstellen, wel een hoge strook? Of, Ja, die kunnen toch best hoog werden. Die kunnen best tegen de 2-3 meter werden. Maar ja, ze kunnen ze natuurlijk ook wat kleiner rooien. Dat is wat ze zelf wil. En dus dadelijk ook de plant, want het seizoen begint eigenlijk, hè? Ja, voor ons nu de zomer is eigenlijk wie ten einde dadelijk. We krijgen misschien nog wat temperaturen. Maar voor ons begint start het nieuwe seizoen weer. Dus dan zijn we ook de hele week met uitzondering van zondag open. Dus van maandag tot en met zaterdag. Ja, en dan kunnen jullie natuurlijk weer bij ons komen voor advies. En ja, bomen, planten, struiken. Dan werd er weer gehobbyd in de tuin, beter gezegd. Dan werd er weer gehobbyd in de tuin, ja. Nou, wat wil ze eigenlijk nog meer? Oh, niks. Ja. Dus, wat ik eigenlijk kan zeggen, beste kijkers, is... maak gewoon een dagje Limburgplant en lekker hobby in de tuin. Dat hield ik ook lekker bezig. En het is goed voor de lien. En het is goed voor de lien. En goed voor de reuk. Ik zal zeggen, toen de volgende keer een blief gezond. Ze hebben een stuk bij aanpoten met Ton en Diana natuurlijk. Ja, en Cooper. En Koppertje. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburgplant.